Zeg Appie, hoeveel oliebollen zijn er dit jaar doorheen gegaan? Ik heb ze niet meer geteld, het waren er heel veel. En alles kwam op het laatste moment, dus het was heel hectisch. Mede dankzij het liedje natuurlijk en de mooie clip die er gemaakt is door William. En ik ben er heel tevreden mee. Ja, dat is heel raar gegaan eigenlijk. Ik was bij een interview bij een televisiezender. En daar was Frans Bauer toevallig aanwezig. En ja, ik ben al jaren natuurlijk lookalike van Frans Bauer. En ik raakte met hem in gesprek en zei: Ab, je moet een oliebollenlied maken. Ik denk, wat dit nou weer is. En toen hebben we even gesproken kort en er is een tijdje overheen gegaan. Toen kwam ik Frans weer tegen. Hij zei: ik heb een heel leuk idee al op papier staan. En ja, zo is het eigenlijk gekomen. En kort daarna werd ik ook gevraagd door wat stand-in werk voor zijn clipje Ratata te doen. En toen had hij eigenlijk al een demo klaar. 10 december is hij officieel uitgekomen. Ja, het duurt altijd wat langer voordat het bij de mensen terechtkomt. Maar ik ben hem eigenlijk wel tevreden over hoe het nu gegaan is. En ja, carnaval komt eraan. Dus we gaan er lekker mee bezig nog met de oliebollen. Ja, de slingers erbij en de confetti en een oliebol. Ja, het kan allemaal. De oliebollen, daarvan hoor je mensen zeggen: ja, maar dat is toch na oud en nieuw klaar? En dat is dan toch gebeurd? Voor mij is het nu klaar, ja, maar het krijgt dan wel een leuke naloop door het liedje eigenlijk. En ja, door het hele land heen zijn natuurlijk wel oliebollenkramen nog open. En op de kermissen en evenementen zie je ze ook nog steeds. Dus wat mij betreft kennen de oliebollen het hele jaar door, hoor.